Drachten krijgt er nieuwe energie-neutrale huizen bij. Het gaat zowel om hier als Keepwenten, die door woningcorporatie Accolade ontwikkelen worden in het project De Pauw in het noordoosten van Drachten. 0 op de meter, ja, dat is voor ons gewoon de toekomst. Wij geloven daar echt in dat straks woningen op die manier gerealiseerd gaan worden. En wij willen heel graag meewerken om ook de markt de mogelijkheid te geven om met nieuwe ideeën te komen. En natuurlijk ook om onze huurders zo goed mogelijk te kunnen bedienen. Van de 62 hierhuizen, waarvan er al 20 bouwd binnen, worden er voor eerst 5 energie-neutraal maken. De 18 Keepwenten kunnen alle jaar energie-neutraal worden, maar dan moeten de nieuwe eigenaars wel €100.000 extra betalen. Bij bewust gebruik is het mogelijk dat de nieuwe bewoners geen energierekken meer krijgen. De huizen krijgen extra isolatie, triple glas, een warmtepomp met vlierverwarming en zonnepanelen. Accolade is goed uitgezet met de verkoop van de woningen. Ja, de koopwoningen die zijn op dit moment al vrij bekend. Er zijn al verschillende mensen die zich ingeschreven hebben. Dus we hebben een goede verwachting dat mensen toch hier graag willen wonen.